Hallo. Oké, go. Vertel mij maar eens even, hoe heet jij? Ik heet Noah. Vind jij schaken leuk? Ja, heel leuk. Wat is er zo leuk aan schaken? Het is soms is het een teamsport, maar soms alleen. En met schaken, dan kan je heel veel dingen doen. Dat je kan heel veel dingen bedenken hoe je van een ander kan winnen? Ja. Ja, en dat vind jij heel erg leuk? Ja. Jullie hebben nou een heel groot lokaal. Ja. Hoe is dat je zo'n heel mooi groot lokaal hebt? Best fijn. Ja, vind je dat fijn? Ja. Nou, dan heb je niet zoveel last van de anderen, hè? Nee. Oké. En je hebt nog iemand naast je staan. En ja. Wie is dat? Ik heet Marco. En schaken, wat is er zo leuk aan schaken? Ik heb een klas overgeslagen, dus dacht ik hou veel van nadenken. En bij schaken kan je nadenken, dus daarom ben ik erop gegaan. En mijn opa schaakte. Dus van je opa had je het al een beetje geleerd? Ja. Wat vind je de mooiste set? Heb je ook al gehoord van openingen en zo? Ja. Ja, en wat is dan een hele mooie opening? Met een loper en dame. Met de loper en de dame. Zo, en dan heb je al een beetje een voorsprong op de ander? Ja, zo'n beetje. Wat vind jij zo leuk aan schaken? Je moet er veel bij nadenken, dat vind ik heel leuk. Dat vind jij heel leuk om veel na te moeten denken? Ja. Ja, en ik geloof dat je ook heel strategisch moet zijn, hè? Ja. Ja? En wanneer ben je begonnen met schaken? Vorig jaar. Hoe oud was jij toen? 7. Ik heb begrepen dat jullie meerdere locaties binnen dit grote pand hebben. En dat jullie ook coronaproof kunnen schaken hier. Ja, dat is het voordeel. We hebben dus meer ruimte gekregen. En daardoor kunnen we... Die 1,5 meter is voor ons eigenlijk geen enkel probleem. We hebben heel veel ruimte op dit moment. En het enige probleem was natuurlijk tegenover elkaar zitten. Dat is geen 1,5 meter. Nou, daar hebben we ook een oplossing voor gevonden. En dat zijn die schermen. Dus we kunnen nu coronaproof schaken. Goede ventilatie, goede afstand en de schermen. Dus wat wil je nog meer? Ja, ja, er kan weer echt geschaakt worden. Ja, klopt. En ja, dat loopt goed volgens mij, of niet? Ja, dat loopt prima. En hoe gaat het met de wedstrijden bij andere verenigingen? Kunnen jullie alweer elders spelen of lukt dat niet? Dat is nog een beetje een discussie, want elke vereniging heeft natuurlijk niet zoveel ruimte als wij. Dus iedereen moet zich toch wel een beetje aanpassen. En we hebben pas geleden een vergadering gehad van de Schaakbond Overijssel. En iedereen moet op een andere manier doen, een andere locatie, minder spelen, dubbele borden. Er zijn heel veel mogelijkheden om het op te lossen. Maar ik denk dat zoals wij het hebben toch een van de betere oplossingen is. Ja. Dus in Almelo kan gewoon heel goed en veel geschaakt worden? Ja, en veilig.